Reginald, jij bent aanvoerder geweest, hè? Ja, tenminste als Delahaye geschorst was of geblesseerd. Oh, je was reserve-aanvoerder? Ja. En waarom nooit aanvoerder? Omdat Delahaye dat was. Zo ging dat vroeger. Ja, oké, maar... Dat was ook een hiërarchie, een leeftijd en ook misschien een prestatie. Ik was de tweede aanvoerder. Maar ik had ook geen band nodig trouwens om leiding te geven. Nee. Maar vond je het leuk, aanvoerder? Ja. Ja, dat was toen een muntje opgooien en dan ga je en dan zeg je, we gaan daar staan of daar staan. Maar nu is het anders. Is Seuntjes een goede aanvoerder, vond jij? Nou, als je zegt dat Boerak, wat ik zeg, dat hij altijd moet spelen. Ik vind, kijk, ze maken ook keepers aanvoerder. Ja, dat staat nergens op, dat is veel te ver weg. Die kan zich ook nergens mee bemoeien. Ik denk dat het iemand moet zijn die als leider waargenomen wordt, ook serieus genomen wordt. En ik denk dat, kijk, Seuntjes weet ik niet of dat een slechte of goede aanvoerder is. Kijk, als hij 5, 6 gele kaarten achter elkaar pakt, is geen goede aanvoerder. Nee. En Boerak gaat voorop in de strijd. Ik denk dat scheidsrechters hem ook serieus nemen. Ik ken hem persoonlijk niet. Nee, dus, maar in het veld, maar het veld, kijk, die vent heeft 70, 80 interlands gespeeld voor Turkije. Ja, dat is toch anders dan dat je tegen een nobody met een armbandje naar je toe komt. Maar wat is het beleid? Spreek jij in principe alleen met aanvoerders? Nou ja, het is altijd een beetje van de buitenwereld. Van alleen een aanvoerder mag met scheidsrechter spreken en de rest moet zijn mond houden. Lukt niet echt, hè? Lukt niet echt. En het is daarnaast ook zo, weet je, als een speler normaal naar me toe komt, wie ben ik om te zeggen, joh, ik wil niet met je praten. Alleen ja, goed, als het over de grens gaat, dan houdt het op. En dat is bij een aanvoerder hetzelfde. Het is niet zo, hij heeft een band, dus hij mag agressiever reageren dan andere spelers. Dus zo werkt het natuurlijk. Maar we hadden het net in de uitzending eventjes over ook agressie op de tribune en het bier gooien en zo. Maar begint dat niet, die spanning en die agressiviteit, begint dat niet een beetje met de manier waarop spelers soms de scheidsrechter benaderen? Dat theatrale gedoe en schelden van dichtbij. Ja, dat zou kunnen. Misschien ook andersom. Dat de tribunes, het publiek ervoor zorgt dat spelers meer opgefokt raken. Dat zou ook kunnen. Ik bedoel, er zijn zat voorbeelden in de coronaperiode in lege stadions waar wedstrijden probleemloos verlopen. Ja. En vlak nadat we weer publiek in de stadions hadden, al die spelers voelen meer spanning. Die hebben meer zenuwen, die zijn meer opgefokt. Dus dat kan ook. Maar ja. Goed dat je dat zegt. Toen gingen de spelers ook minder vaak liggen. En als ze liggen, staan ze sneller op. Ja. Vergelijk dat wel eens als je hier op veld 15 speelt, gewoon een amateurveldje, dan doe je dat ook niet. Nee. Kinderen nemen dat wel al over. En als je nu naar de jeugd gaat kijken, onder 12, onder 13, die zien dat op tv, slecht rolmodellen en die gaan dan ook rollen. Ga liggen. Nee, maar als jij op een amateurveld staat en dan staan geen mensen langs de lijn, ja, dacht je nou werkelijk dat je een hoek in loopt. En dat doe je niet. En dat was met de corona was dat wel heel typisch. Ja. Ze stonden sneller op of ze gingen niet liggen. Ja, bizar eigenlijk. Dit weekend natuurlijk ook alle aanvoerders een aparte band voor bredere acceptatie van LHBTI-acceptatie. Jacoubi van Excelsior had een andere band, die kiest voor respect. Kuxi van Feyenoord die had bijvoorbeeld geen band. Ja. Wat vinden jullie van die actie? Van Excelsior, die had een andere band, zei je? Of? Ja, die droeg eigenlijk een band met alleen respect erop. En niet specifiek deze voor One Love. Ik weet nog niet of daar onderlinge afspraken over gemaakt zijn. Dat het een soort verplichting moet worden. Kukje heeft dat besloten om het niet te doen. Vanwege zijn, wat ik begrepen heb, geloofsovertuiging. Ja. Ja, ik heb zoiets van... maar hebben jullie... Nou, heeft een ander ermee gespeeld met de band. Dus ik bedoel, ja, de club straalt het dan toch uit, of niet? Maar in de jaren 80 hadden we dit niet, hè? Nee. Met een boodschap, maar een band met een boodschap, laten we zo zeggen. Nee. Wat vind jij, Robin? Nou ja, het is, en dat wil ik jou niet verbeteren, het is een beetje een misvatting dat het zeg maar een band is alleen voor de LHBTI-community. Het is echt een band voor iedereen, dus alle religies, huidskleuren, rassen. Ik dacht dat het juist om de brede acceptatie van de LHBTI... Nee, dat is een onderdeel daarvan. Ja. Iedere kleur, en je ziet hem op het scherm, die staat voor een bepaald onderdeel. Ja. En het is geen regenboog, zoals in die afbeelding van de One Love campagne. Nee, precies, want dat afgelopen week was ook de week van de coming out day was het. Ja, dus dat heeft wel met elkaar te maken. Tuurlijk, het wordt daarin meegenomen. Maar het gaat niet alleen om die community. Het gaat ook echt om geloofsovertuiging als alles. Ja. Maar had u mij draagt het bij aan bredere acceptatie. Je bent zelf met een man getrouwd en doet er ook niet moeilijk over verder. In de voetballerwereld is ook uniek. Maar draagt het bij aan de bredere acceptatie, denk je, zo'n band? Nou ja, ik denk dat aandacht altijd goed is. Ja, het feit dat er nog zoveel landen in de wereld zijn waar daar heel veel problemen mee zijn, geeft eigenlijk al aan dat aandacht die je eraan geeft om het te verbeteren, dat goed is. Zonder dat je mensen iets gaat verplichten. Want dat moet ook niet. Maar je zegt in zoveel landen, maar eigenlijk in Nederland, op het veld is het ook nog altijd, het is nog steeds niet
Nee, ja, goed. Je pakt mijzelf als voorbeeld. Ik doe er helemaal niet moeilijk over. Maar qua voetbal is dat, het ook ja. bijna niet. Ja, dat blijft lastig. Maar dat is ook niet alleen Nederland. Er zijn heel weinig spelers. Dat jij zegt, ik doe er niet moeilijk over. Waarom zou je er moeilijk over moeten doen? Nee, maar dat is het ook. Ja. En kijk, ik zeg eens, wit zeg ik zwart. Dat Tierlantijntjes, hè, dat is allemaal gelul. Gedraag je nou gewoon fatsoenlijk. Doe nou gewoon normaal tegen de mensen. Kijk, daar heb je dat bandje om. En nu? Ja, dat bedoel ik. Je hebt gelijk. We pakken een knietje in Engeland. We doen een knietje. Dadelijk zijn we vergeten waarvoor. Omdat tegen discriminatie, van de huidskleur was dat. Wat een gelul allemaal. Doe het gewoon normaal tegen elkaar. Als je gewoon... Kijk, ik zeg eigenlijk, actions speak louder than words. Maar zeker dan Tierlantijntjes. Als ik naar die talkshows zit te kijken en iedereen heeft zo'n friemeldingetje op. Ja, dus... Maar je mag het, voor mij, je moet ook bespreekbaar maken. Maar je hoeft niet altijd de excessen te benadrukken, positief en negatief. Gedraag je nou gewoon. En laat dat zien. Laat het nieuwe normaal ook normaal zijn. Ja. In plaats van het eeuwige gelul erover. Dat vind ik echt. Ja. Punt is gemaakt. Dankjewel, Reginald. Kijk toch niemand naar dat online doen. Vandaag gaan we het zelf Volgende delen. Doen we het op de tv. Vandaag gaan we het zelf delen. Dus opletten wat er nou is. Oké, dit was het extra gedeelte. We zien elkaar maandag weer op tv bij L1. Tafelvoetbal, moet ik zeggen. Avondgast, wil ik nog zeggen. Fijne avond.